Goed 100 inwoners van Dokkum en omkrieten zetten van de mond betiert in bussen aan naar Den Haag. Om daar een petitie aan te bieden onder de voorzitter van de Kamercommissie. De actiegroep Red de Sionsberg had maar één doel met de petitie. Nou, wij willen dat de minister nog eens een keer een draai maakt. Goede zorg in de regio is ontzettend belangrijk. Oude mensen die kunnen net reizen laten naar Leeuwarden of naar Drachten. Dat is onbegonnen werk. Ik keerde dat een eigen nou iets nets vestigen worden zal. Nou, hoe kun je dat oude mensen nou aandoen om naar snits te reizen? Met slechte eigen, dat kind al net. Dit is de petitie. Dank u wel. De tekst daarvan, die is in een paar dagen tijd door meer dan 1500 mensen ondertekend in onze regio. Dus die overhandig ik ook heel graag. Heel goed. En we zien met belangstelling uit naar het resultaat van het debat van vanmiddag. Dank voor jullie aandacht. Er is nu, meer dan de tweeën is er nou die urgentie, misschien wat tot het faillissement ondrukt, urgentie er wel dat men vindt dat ik maat. Dus er zal in ieder geval terug mijn eigen partij op inzet worden, dat we zo'n model maken moeten en dat de zorgautoriteit heel bot meezocht. Ik zie de tegenmacht van zorgverzekeraars en goed ziekenhuizen. En dat lijkt me wel een goed plan.